Welkom op onze nieuwe vlog. Vandaag is het eindelijk mooi weer. Gezondheid. Ja, dat zullen we erop laten. Hè? Ja. Ja, en wat gaan we doen? Wij hebben hier, ik en Nino. Nino heeft me heel goed geholpen. We hebben dit allemaal opgespoten in een andere kleur. Want dat was dringend nodig. Dan hebben wij ook de bovenkant gespoten. Niet geverfd. Dit plakband gaan we er zelfs afhalen. En dat hebben we gespoten met een speciale spuit is ervoor. En nu gaat Nino me helpen om ons bankje ook te spuiten in dezelfde kleur. Eens kijken, hè. Je moet het eerst zuiver maken, lichtjes opschuren. En kijk eens wat er allemaal tussen zit, Nino. We moeten er allemaal uithalen. Kijk eens. Gaat je me helpen? Ja. Ja? Haal even uit. Oh, wacht je. Ja. Die gaan we een borstel halen. Wat hebben we nog nodig? Een schroevendraaier. Die gaan we ook meenemen. Hier ze. En dat gaan we ook meenemen. Ik zal jullie eens laten zien wat we allemaal geverfd hebben. Dit. En daar heeft papa gespoten. Goed. Wat hebben we nog gedaan? De bovenkant. En wat hebben we nog gedaan, Nino? Onderkant, van hier van boven, de hele bovenkant en het bankje. Is goed? Ja. Raffaele heeft met Nino en Michele al flink gewerkt buiten. Ik ga Raffaele nu verrassen met witloof, met hesp in de oven. Vindt hij heel lekker.
Dus wij gaan er eens aan beginnen. Ik heb een brede ovenschotel genomen. Ik ga nu eerst water en boter in een pan doen. Dan ga ik het witloof koken, uitknijpen en daarna alleen aanbakken in boter. Zodat het een lekkere smaak heeft. Zeker niet vergeten goed te kruiden. Zodat die smaak er goed in trekt. Anders gaat het heel flauw zijn. Vergeet het witloof ook niet zuiver te maken. Het randje eraf en dan het uiterste hier, het hoekje wat bitter is, gaan we ook wegsnijden. Vergeet het witloof ook niet zuiver te maken. Het randje eraf en dan het uiterste hier, het hoekje wat bitter is, gaan we ook wegsnijden. We gaan het witloof nu even stomen, dus wie het stoom over heeft, is dat nog makkelijker. Maar wij doen het op deze manier. Ze even goed laten uitlekken en vooral goed uitknijpen en dan kunnen we ze aanbakken en kruiden. Ik ga ondertussen de kaassaus al maken. Wat hebben we daarvoor nodig? We beginnen met de roux, dus dat is de boter smelten, de bloem erbij en als dat wat ruikt naar gebak, naar koekjes, van het vuur en dan kan de melk erbij. Goed kruiden met zout, peper en nootmuskaat. Daar mag zelfs een heel klein beetje suiker bij. En dan de kaas erin. Ik heb graag emmental, dus die gaan we erbij doen. En dan is dadelijk het witloof al gestoofd en dan kunnen we verder. Thank you.
Ondertussen is het witloof gestoond. Nu heb ik het uitgeknepen. Dus eerst laten uitlekken en dan goed uitknijpen. En nu ga ik ze even aanbakken, dan krijgen ze nog een lekkere smaak in de pan met boter. Thank you.